Ben je introvert of extrovert? En hoe zeg je dit eigenlijk in het Surinaams? Nou, dit zijn termen die we de laatste tijd natuurlijk heel veel horen. Binnen de Surinaamse taal is daar niet echt een eenduidige vertaling van. Dus hierbij, zoals in vele zaken, is het belangrijk om context aan te bieden en vooral te kijken naar de aard van een persoon en hoe je dat het beste kan omschrijven. Introvert kan het beste omschreven worden met de bijvoeglijk naamwoord teri. Teri betekent rustig. En het omschrijft dus dat iemand die introvert is, best wel op zichzelf is. Heeft niet zoveel interactie met zijn omgeving, de mensen. Spreekt niet zo snel zijn gedachten uit. Wanneer het gaat om de vertaling extrovert, is het een beetje lastig. En hier is waarom. Je zou de bijvoeglijke naamwoorden oproeru, jugu jugu, oppo oppo kunnen gebruiken. En ze vertalen zich naar luidruchtig, drukte, aanwezig. En zo zijn er nog een paar woorden die je daaraan kan toevoegen. Echter, extrovert is gewoon een karaktereigenschap van een persoon. En wanneer je woorden gebruikt zoals oproeru, jugu jugu, oppo oppo, kan het snel negatief uitvallen. Want de woorden worden vaak in een negatieve zin gebruikt. Ze kunnen in een positieve zin worden gebruikt, maar het komt meestal in negatieve zin voor. Dus hierbij belangrijk om context aan te bieden. Als je zegt dat iemand oppo oppo is, dan zal je binnen de Surinaamse taal ook kunnen uitleggen van asma oppo oppo, aloktak nangasma, ade nangasma, atak sa e, firi sa e praxere. Dat betekent, deze persoon houdt ervan om met mensen te zijn en spreekt zijn of haar gedachten uit. Het is belangrijk om daar een goede omschrijving aan te geven, zonder dat iemand dan negatief wordt neergezet.